Willem Henstra maakt een zwargen over de veiligens van de fietsers onder de spoorboren Zuid in Kolmenzweeg. De gaskei een zakje voort in de groen werd droog de romte ontstiet tussen het asfalt en de berm. De zwargen komen net uit het neert, want Aron Wiekijn is het eerste slachtoffer van. Een oudere vrouw die zo een beetje uitwieken voor de auto's en die heeft er maar de fiets inrekken. En die is omvallen, ze in een auto aan, ze had wel de pols brutsen en ze is in het ziekenhuis te rekken en de fiets is eigenlijk heel bot stukken. Voor de buurtbewoner is het afwachten om het volgende ongeluk bad. Er is al meerdere keren contact zocht met de gemeente om het probleem rondom de bermen onder spoorboren te verhelpen. Ontnota zonder resultaat. Je moet zeker wat om gebeuren, dit komt ze net goed. En dit is al meerdere malen onjoen. Ik had het persoonlijk al 2 keer onjoen, maar de gemeente doet er eigenlijk niks mee. De dijk in Kolmenzweeg is wel onpakt door verkeersdrompels te plaatsen om de snelheid te verminderen. Henstra is daar blij mee, maar of dat helpt en de veiligens garandeert het, betwijfelt er. Nou, die snelheidsremmende middelen binnen erin kwam, ja, dat had nog net zo volle omhakken, want je bent net zo heeg. Maar er is toen tegelijk zijn, ze zo'n de wij-veerders ook aanpakken, waar het noodzakelijk was. En dat gaat om deze gaskeien. Maar dat is ook nooit gebeurd. Dus dan is de gemeente wel in gebreken blijven. Net alleen onder de spoorboren Zuid is sprake van inzakken bermen. Ook in de triemen is dit een onhoudend probleem. Wat kun je er aan op stuiten als de gemeente? We hebben inderdaad enorm volle rijnwetter de laatste tijd en dat brengt extra problemen met zich mee. Het had zeker uw aandacht en zodra het kan, dan zullen wij hierop anticiperen. Maar ik kan net zeggen van na weken binnen we er. Het had uw aandacht. Het had sowieso over de hele gemeente had het uw aandacht. En dus net specifiek dat plak, maar gemeentebreed zeg maar. En zeker ben we daar mooi aan de gang.